gaan nu denk ik toch iets van bier krijgen. 250 halve liters, 125 liter. Loos is zojuist afgehaakt met fietsen na ongeveer 300 meter. Hij gaat verder en ik niet. Echt? Ja. Omdat hij de heuvel niet op kwam. En die is nu terug naar het dorp om peuken te roken.